We staan hier bij de bibliotheek Kennemerwaard in Alkmaar. En we gaan vandaag van alles horen over de kunst- en cultuurcirkel. Kom mee. Kun je ons wat meer vertellen over de kunst- en cultuurcirkel? Ja, zeker. Ja. De kunst- en cultuurcirkel is inmiddels eigenlijk een groep van 12 mensen die met elkaar bellen. Ondanks corona is het enige wat eigenlijk overbleef wat je nog kon gebruiken als de telefoon. Ja. Dus wij maken gesprekskaarten met een kunstwerk erin, wat we zelf uitkiezen. Daarbij geven we ook gesprekssuggesties, zodat ze het gesprek op gang kunnen brengen, want ze kennen elkaar niet. Daarnaast ook nog achtergrondinformatie over de kunstenaar. En daarmee gaan ze met elkaar eigenlijk praten over van alles wat er te maken heeft met het kunstwerk. En hoe gaat het? Ja, best wel goed eigenlijk. We hebben inmiddels een groep van 12 mensen die eigenlijk heel erg actief bezig zijn ermee. Ze kijken er elke week weer naar uit. Wij doen het om de week, zodat we de werkdruk wat lager houden voor onszelf, wat behapbaarder. Zij willen vaker? Of, volgens sommige leden van de groep die willen bijna elke week wel. Okay. Dus dat is wel heel erg leuk. Maar dat is voor ons gewoon niet te doen qua uren technisch. Maar ze zijn heel enthousiast. En we hebben een deelnemer, die is kunstenaar ook van zichzelf. En na afloop van elk gesprek stuurt hij degene met wie hij heeft gesproken een kunstwerk op. Oh, wow. Naar aanleiding van het gesprek. Dus dat is wel heel erg leuk. En zijn er ook dingen waar je dus lering uit kunt trekken? Ja, het eerste is, het klinkt allemaal heel leuk, maar het is best nog intensief. Het is een kleine groep, dus van 12 mensen. En daartegenover staan best wel veel uren, vind ik zelf. Ja. Want je moet er een rekening mee houden dat je ongeveer 3 uur per keer dat je een gesprekskaart verstuurt mee bezig bent. En wij hebben dan ook maar 1 cirkel van 12 mensen. Dus je kan ook verkiezen om natuurlijk grotere of meerdere cirkels te starten. En dan heb je daarnaast, want inmiddels ontmoeten ze elkaar ook fysiek. Want het is toch wel leuk om ook te zien wat voor iemand er eigenlijk achter die stem zit. Ja. Dat zorgt ervoor best wel wat verrassingen, wat heel erg leuk uitpakt tijdens de ontmoetingen. Wat kunnen andere bibliotheken hiermee? Als je graag die ontmoeting dus ook wil stimuleren en ook wil faciliteren als bibliotheek, als je dat belangrijk vindt, dan is dit een heel mooi middel om mensen laagdrempelig en met kunst en cultuur kennis te laten maken. Maar daarnaast ook met nieuwe mensen. Ze ontmoeten nieuwe mensen. De mensen die uit onze groep komen uit ons hele werkgebied. Want wij hebben 13 vestigingen met 4 verschillende gemeentes. En eigenlijk zit in elke gemeente bijna wel iemand die meedoet aan de groep. Dus als je dat op de bibliotheek belangrijk vindt, zoals wij, ook al is het kleinschalig, maak je wel een grote impact op de deelnemers. En betekent je wel echt iets voor die mensen. En kun je het opschalen als het ware? Ja, je kan het ook langzaam steeds opschalen. Het heeft potentie. En uiteindelijk hopen wij dat het ook een vaste community wordt. En dat ze echt eigenaarschap gaan nemen over het project. Ja, en die kunstkaarten, zijn die beschikbaar voor andere bibliotheken? Ja, ik kan zeker een voorbeeld gewoon opsturen. Ik heb ook een format gemaakt, dus eventueel kunnen die ook gebruikt worden. Okay. Of aangepast naar eigen inzichten, dat kan natuurlijk ook altijd. Top.